Dag studenten. Ja, ik heb mijn baard eraf geschoren. Waarom? Dat weet ik niet meer. Wat ik wel weet is wat wij vandaag gaan doen, jij en ik. Wij gaan samen iets bouwen. We gaan samen iets maken. We gaan samen iets in elkaar zetten. Dit is niet de voorkant. Dit is de voorkant. Ja, ik wil vandaag iets maken, iets in elkaar zetten. Ik wilde eigenlijk Lego gaan gebruiken, maar Lego is geen sponsor van de video en ik zit op een docentenbudget. Dus ik heb City Corner, Miniso, Toybricks gekocht in China. Ja, niet via AliExpress. Nee, ik ben naar China gegaan en daar heb ik dit gekocht. Ik ben niet alleen naar China gegaan om dit te kopen, maar het was wel een mooie kans om wat Chinese Lego te kopen. Laten we eerst de doos, dit is de doos, openmaken. We scheuren de bovenkant open. Zo, hop, hop, hop. Deze opzij, zo. Scheuren, scheuren, scheuren. Hartstikke mooi. En nu gooien we alles uit de doos. Dit wordt een lange video. Dus zo moet het worden. Eens kijken of mij dat lukt. Of ik dit kan. We hebben een handleiding. Dat is heel handig. Want anders kom ik niet heel ver. En in de handleiding staan alle stappen die wij moeten doen. En dat zijn 98 stappen. Of 99 zelfs. Dus we zijn nog even bezig. Gelukkig zijn de zakjes genummerd. Er staat een nummer op de zakjes. Dus ik weet een beetje wat ik moet doen. Zo, terug in de doos voor later. Deze zak moeten we eerst openmaken. Die trek ik open. Die scheur ik open. En ik dump de nep Lego, de namaak Lego op tafel. En ik gooi de plastic zak weg. Eerst heb ik deze twee platte stukken nodig. Die leg ik naast elkaar. En dan heb ik zo één nodig. Waar gaat deze exact? Het is een beetje moeilijk te zien. Het eerste wat je moet doen eigenlijk is een beetje de stukken bij elkaar leggen die op elkaar lijken. Dan kun je het makkelijker vinden. Misschien op kleur, misschien op formaat, misschien op vorm. Misschien moet ik het op kleur doen. Ordenen, dat ik alles kan vinden. Want deze moeten ook open. En dan weet ik straks niet meer waar wat is. Grijs bij grijs, lichtgrijs en donkergrijs door elkaar heen. Dit zijn allemaal hele kleine dingetjes, dus die laat ik even in het zakje zitten. En dan gaat dit gele plaatje met daarachter nog een geel plaatje met de noppen. Dit zijn noppen aan de zijkant. En daarachter weer nog een geel plaatje met twee nopjes. Zo. Dan gaat het grote gele vlak ernaast op deze manier met een lange gele balk. Zo. Daar hebben we een hele lange. Hier een hele lange lichtgrijze. Die gaat helemaal voorin. Zo. Ik doe dit een beetje in spiegelbeeld. Dat maakt het moeilijker voor mij. Maar dan kun jij het beter zien. Zo. Het is wel heel ingewikkeld dit. Voor een simpele jongen als ik. En nu zoek ik zoek iets dat ik nog niet kan vinden. Het zou toch niet zo zijn dat er iets ontbreekt bij deze Chinese namaak Lego. Vast niet. Nou, we vinden het later wel. We gaan gewoon verder. Nu gaan we de hoogte in. We gaan omhoog bouwen. Eén gele. Hier moeten, even kijken, 2 van deze dingen op. Zo. En dan denk ik dat we het menu eraan gaan plakken. Dat is het probleem als je in China bent. Dan hebben ze vaak namen voor iets dat ze direct vertalen. Dit is veel makkelijker. Dit is rundvlees. Dingen die ze direct vertalen naar het Engels. En dan staan er hele vreemde dingen op het menu. Ik doe het alleen verkeerd om. Maar dat is snel gefixt. Zo, raf.
halen en erop klikken. Zo, hop. En die gaat hier in de hoek met daarop een kassa. Nu een steentje, 2 steentjes met gaten erin. Die gaan aan de zijkant. Hop, hop. En in die gaten steken we 2 van deze dingen. Dan moeten er weer wat het zijn geen lampjes, dit is eten. Het eten moet hier op de toonbank. Nu, deze moest ik zelf maken, maar hij zat al zo in de verpakking. Zo maken ze mij het wel erg makkelijk. Er staat alleen niet waar deze moet. Nou, dat is een probleem voor later. Ik haal hem even los, want ik heb deze nodig. Misschien was dat een trucje en probeer ze mij het moeilijker te maken dan het is. Ik denk dat dit een flesje saus is. De sausfles gaat naast de postbus met een oranje koker en wat kimchi, denk ik. Hop, het is toch een Koreaanse winkel, want ja, dit is geen Chinees, dit is Koreaans. Die mag meteen. Zo, aan de buitenkant. Deze gaan toch hier, maar wel goed om. Dat betekent andersom. Onderin. Zo. Dat is geen vlag, dat is het gordijn voor als jij naar binnen wil. Nou, het lijkt al op een winkel, maar we zijn er nog niet. Het heeft ook een dak aan de voorkant nodig. Zo, een steentje van 4 bij 2. En dan gaat het steentje van 2 hierop, dat ze niet uit elkaar kunnen. Hier moeten 2 dakjes op, zo. Mooi tegen elkaar, met de ruggen tegen elkaar. En die gaat hierop met 2 dakjes nog. Zo, hup. En up, aan de zijkant. En dan 2 grijze dakjes naast elkaar. Zo, hop. Maar aan het dakje komt een lampion te hangen. Ik heb hier de lampion. Die moet aan een haakje natuurlijk. Zo. En dan nog een bordje met Koreaanse karakters hier. En die gaat zo mooi op onze winkel. Restaurant, ik weet niet wat het is. Ik heb nog geen idee wat het wordt. Maar het wordt heel mooi. Dan hebben we nog 2 potjes die buiten kunnen, maar dat zijn geen potjes. Natuurlijk, dit, dat zie je zelf, dat is een stoeltje. Deze 2 stoeltjes kunnen buiten en dan vermoed ik dat er tussen de stoeltjes wel een tafeltje komt te staan. Maar dat gaan we zien. Hier eerst een nopje in, anders gaat het niet. Die gaat daarop. Daarop gaat eten. En nog 2 gerechtjes daarnaast. En we hebben de tafel. Die kan zo voor de winkel staan. Dan hebben we nog een bord met een varken erop. Voor varkensvlees. Die gaat zo hierop en hier in. En die mag gewoon hier op de hoek staan. Nu, deze. Het boekje zegt dat ik nu de andere zakjes ook moet openmaken. Dus dat gaan we doen. Zo, even alles op tafel gieten. Check af en toe even dat je nergens op zit. Lange gele platten achterop. Dan 2 gele met 1 nopje daarvoor. Ik heb 3 bruine balkjes nodig. En ik heb 2 grijze kokertjes nodig. 1 en 2. 1 en 2. Met 2 grijze nopjes erin. Wat een priegelwerk. Dit is priegelwerk. Priegelwerk is wanneer je heel klein bezig bent. En dat is niet makkelijk als je grote vingers hebt. Hier komen ook weer 2 stoeltjes bij. 2 grijze stoeltjes. Zo met zwarte dopjes erop om op te zitten. Een fles soju erbij. Een bruin muurtje voor aan de zijkant. Zo mooi. Wat een stressvol werk eigenlijk dit. De volgende keer koop ik gewoon een huis. Een echt huis. Maar natuurlijk hebben wij weer een tafel met lekkers. Maar die moeten wij wel zelf maken. Met een pot vlees in het midden. En wat kimchi erbij. Nog wat hapjes en een beker. En die mag hier mooi bovenop. Perfect. De mensen willen ook ramen. Dus zetten we weer 2 pilaren. Niet daar, maar hier. Met daartussen 2 kozijnen. 1 hier en 1 aan de andere kant. Nu, ik denk dat het een soort afzuiglamp is. Afzuigkap die we gaan maken. Deze erin. Deze kan vastgeklikt worden hier. Met een rond knopje erop. Dat kan hier aan. En dan weer een klemmetje. Met daaraan dan zo het tweede staafje. En de lamp of de afzuigkap zo daarin. En deze moet dan hierop komen.
zo boven het vlees om de dampen weg te zuigen. Nou, nu valt de tafel. Dan hebben we nog zo'n mooi bordje vol met reclame. Die gaat hier. Daar bovenop gaat een lange lat. En ja, we hebben nu toch steeds minder steentjes over. Dus we komen ergens, denk ik. Ja, soms moet je het een beetje forceren. Kijk, dit gaat al ergens naartoe. Op de hoek een hoeksteentje. We maken er een dakje op. Hier weer eentje met nopjes aan de zijkant. Want daar kunnen nog meer reclamebordjes met Koreaanse karakters op. Aan de zijkant op de hoek. Maar dat was nog niet genoeg reclame. We hebben meer. Ik moet wel kijken welke karakters ik waar doe. Anders kun je het straks niet meer lezen. Was dat genoeg reclame, denk je? Nee. Wel nee. We moeten ook een tteokbokki reclame hiervoor hebben. En aan de zijkant willen we nog meer Chinees en Koreaans hebben. Zo, prachtig. We hebben al 2 gedeeltes af. Die gaan waarschijnlijk straks zo op elkaar. We gaan nu het dak maken. Dus 1 van 6 keer 8. En we beginnen met 1 steentje. Hop, hierachter 1 in de hoek. En nu gaan we weer iets ingewikkelds maken, zie ik. Eerst een slokje koffie. Hier moet ik goed opletten. We hebben dit klemmetje met daarbovenop nog een klemmetje. En daarop doen wij een doorzichtig dakje. En daarin doen wij een armpje. Zo, dat klemmen wij erin vast. Hoe gaan we dit vastmaken? Deze moet zo hier aan. En dan hierop. Dan hebben we een grote peper met een blaadje daarop. En die peper gaat in dat buisje. Oké, logisch. Gaat hier. En nu moeten deze hoekjes hierop met daarbovenop de nopjes. Deze ook zo op de hoek met daarboven het nopje. En dan, ik heb nog 1 van 2 nodig. Ook die zie ik hier niet. Dat is het tweede steentje dat ontbreekt. China, vertel mij waar het tweede steentje is dat ik niet kan vinden. Deze moet in ieder geval in het midden, deze steen. En we zullen later zien of wij iets overhouden. Dan kan dat daar. Ik denk niet dat het heel erg is dat er een steentje ontbreekt. Dat er een steentje mist. Wacht, het klopt toch. Mist ik geen steentje? Ik weet het niet meer. Ik geef meteen China de schuld, maar het is er gewoon. De garnalen. Waar gaan de garnalen? De garnalen gaan aan 1 van deze. Oké. Hier gaat een paddenstoel. Of hoe gaat dat? Ik moet niet aan het einde opeens niet meer de handleiding volgen. Want hoogmoed komt voor de val. En dit gaat op een of andere manier hiervoor. Maar hoe? Ah, wacht. Daar is ook een plaatje voor. We nemen deze. We doen deze erachter. En deze nopjes gaan zo hierachter. En dan past deze, als het goed is, hiervoor. Ik denk dat dit een krab moet voorstellen. En dan hebben we het reclamebord voor de krab. En valt de peper eraf. Maar dat komt goed. En nu, kijk, verse ui, lekker op de achterkant zo. En nu valt alles uit elkaar. Het is allemaal niet heel erg stevig. Maar ja, wat wil je voor €5? En nu het moment dat al onze moeite loont. Al ons werk. Alles. Oh mijn god. Tadaa! Mooi, hartstikke mooi. We hebben wel behoorlijk wat steentjes over, maar ik moet ook bekennen dat deze die hier moet op de grond lag. En ik denk dat we dus alle steentjes hadden, maar we hebben wel nog iets moois over. Mooi veel steentjes over, daar kunnen we vast nog iets moois mee maken. Hartstikke mooi, ik ben er blij mee. Deze gaat in de kast. Ik hoop dat jij jouw Nederlands een beetje hebt kunnen oefenen zo. Ik heb iets moois in elkaar gezet. De volgende keer ga ik weer iets anders in elkaar zetten. Of uit elkaar halen. Dat zie je de volgende keer. Tot dan. Doei!